Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat de VS het gebruik van transponders aankondigt. Dat werd gezegd door de Arubaanse minister-president Mike Eman. Die gaf gisteren een persconferentie. We weten het allemaal, in de afgelopen periode was er veel nieuws over bijna ongelukken in het luchtruim van Curaçao. En daarna zijn gesprekken gevoerd met Amerika. En volgens Eman is afgesproken met de Verenigde Staten dat Amerikaanse militaire vliegtuigen in de regio hun transponder zullen inschakelen. En daarmee kunnen nieuwe incidenten worden voorkomen. Er waren 2 bijna botsingen en volgens Eman zijn er via diplomatieke kanalen contact geweest met Amerika om dat in de toekomst te voorkomen. En daarom zijn er afspraken gemaakt over het aanzetten van het elektronische apparaat, waardoor vliegtuigen zichtbaar zijn op de radio en het niet meer kan voorkomen dat er plots een vliegtuig voor of achter een ander vliegtuig verschijnt. Verder zal er sprake zijn van een intensivering van verschillende militaire oefeningen in de regio. Dat heeft Amerika aangekondigd, dus dat betekent meer vluchtverkeer en daarom is het belangrijk dat er alles aan wordt gedaan om incidenten te voorkomen. PISAS zegt ook dat Amerika incidenten wil voorkomen. Na de persconferentie van Mike Eman heeft minister-president van Curaçao, Kilmar Pisas, een persbericht verstuurd en daarin zegt hij dat er ook inderdaad sprake is geweest van gesprekken met Amerika en dat hij van de consul-generaal van de Verenigde Staten op Curaçao heeft gehoord dat er met verschillende instanties van de Amerikaanse regering, waaronder het Department of State, wordt overlegd met de luchtverkeersdienst op Curaçao. Alles om er maar voor te zorgen dat we niet meer in een vervelende situatie zullen komen. En volgens de minister van Defensie Ruben Brekelmans, gisteren in de Tweede Kamer, is er, terwijl we praten over het voorkomen van incidenten, geen sprake van acute dreiging voor Amerika, Bonaire en Curaçao door de oplopende spanningen tussen de Verenigde Staten en Venezuela. Het gaat de hele week al heel veel over die spanningen. Later in de uitzending meer daarover, ook over de blokkade die president van Amerika Donald Trump heeft afgekondigd. Verbazing over besluit Norwegian Epic. Gisteren werd bekend dat de cruise Norwegian Epic, en dat is een cruise die vaker naar Curaçao kwam, van Aruba niet naar Curaçao kwam zoals gepland, maar doorvaarde naar Barbados. De minister van Economische Ontwikkeling, Roderick Middelhoff, zei gisteren tegen Extra dat hij inderdaad het bericht had gekregen dat er niet naar Curaçao zou worden afgemeerd. En volgens online systemen die de bewegingen van schepen wereldwijd volgen, lag het schip eergisteren in Aruba en ging het daarna naar Barbados. Maar de reden is niet officieel meegedeeld. Wel gingen er op de WhatsApp allemaal verhalen rond dat het zou komen omdat het schip niet hier wilde komen in verband met militaire trainingen. Maar dat is niet bevestigd. De minister noemde het trouwens wel een verrassing dat het schip Curaçao niet meer heeft bezocht. Nationaal Convenant over de AOV-uitkeringen. En dat is nieuws dat vanochtend binnengekomen is. De regering heeft laten weten dat er een Nationaal Convenant is. Tenminste, ze doen het voorstel toe. Ze doen het voorstel aan de verschillende organisaties die gepensioneerden vertegenwoordigen. En daarin valt te lezen dat de regering de AOV wil verhogen van 862 gulden naar 1000 gulden. De pensioneerde organisaties hebben de hele tijd om indexering gevraagd. Dat komt pas per 1 januari 2027 onder bepaalde voorwaarden. Maar omdat er jarenlang niet geïndexeerd is, zegt de regering dat ze elke gepensioneerde een lump sum willen geven van 2500 gulden. Dus verhoging van het pensioen naar 1000 gulden plus een lump sum. Maar dat geldt alleen voor mensen die wel steeds op Curaçao zijn blijven wonen en niet bijvoorbeeld in een ander land hebben gewoond. Er zijn voorwaarden aan, maar dit is het voorstel van de regering. En die hebben aangegeven dat inderdaad, als er dadelijk door de rechter nog een uitspraak wordt gedaan en dat de regering wordt gedwongen de AOV-uitkering met terugwerkende kracht te verhogen, dan verdwijnt die lump sum weer van tafel. Nou,
Het is een voorstel van de regering en de gepensioneerde vereniging hebben daar lange tijd om gevraagd. En die zijn nu aan het vergaderen om een reactie te geven op dit voorstel van de regering. Geen vluchten of boekingen gecanceld. Minister Roderick Middelhoff heeft gisteren laten weten dat er geen annuleringen van reserveringen plaatsvinden door de militaire spanningen in de regio. Niet van vluchten richting Curaçao, niet van hotels. De minister zegt dat hij in contact staat met onder meer de CTB en de Chata en dat er geen informatie is dat vanwege de spanningssituatie in de regio vluchten of hotelreserveringen naar Curaçao worden geannuleerd. Dat is goed nieuws. Over vluchten gesproken, vluchten naar Houston zijn uitverkocht. Veel mensen zijn gisteren naar Capital C gegaan om hun pakket te boeken om Curaçao te kunnen zien voetballen in het WK. De eerste wedstrijd, die speelt Curaçao tegen Duitsland in Houston. Er zijn al 6 vliegtuigen vol verkocht, uitverkocht. Er wordt nu gekeken of er nog meer vliegtuigen kunnen worden gestuurd. Maar 6 vliegtuigen van Corendon zitten al helemaal vol. En dat is goed nieuws. Ook de pakketten voor Kansas City en Philadelphia lopen goed, zoals gisteren bekendgemaakt. Maar het geeft vooral aan dat er heel veel mensen heel graag op 14 juni in Houston het memorabele moment willen meemaken dat Curaçao aantreedt in het WK. En dat wordt tegen Duitsland en dat wordt dus niet makkelijk. Opnieuw record aantal toeristen, dat heeft het CTB gisteren bekendgemaakt. Het blijft maar groeien. Toerisme hier op Curaçao, er was in november een groei van 9% in het aantal verblijfstoeristen genoteerd ten opzichte van november van het voorgaande jaar. En dat betekent ruim 65.000 verblijfstoeristen op Curaçao. Steeds meer mensen uit Zuid-Amerika, een groei van 21%. Ook Noord-Amerika groeit sterk met 19%. Europa een toename van 4%, maar dat blijft wel de belangrijkste herkomstregio. Alleen de Caribische regio heeft een daling. Om een idee te geven, er kwamen in november meer dan 26.000 verblijfstoeristen uit Europa. Een groot deel Nederlanders. En die blijven komen. Zo zei de minister net, er zijn geen annuleringen, dus dat is goed nieuws. En volgens mij komen er in december alleen nog maar meer mensen, omdat er meer vluchten zijn. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Você aqui conta Dushi, botin e liberdade de determinar bo futuro. Na momento que você sentir claro para comprar casa, é profissional na Banco de Caribe te oferece guia sem igual. Sala espacioso, cozinha bom equipa, curral grande turnoflor e piscina para baixo calor. Esse é o poder de por escolher consciente e sem limite. Hopi Dushi. Traga você via WhatsApp na 432-3000. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vamos celebrar com Extra su 50 aniversario. Con un tremendo super mega campaña 50 años. Regalando más de 50.000 florines a premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas. Estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigider, cama, bondi gasolina, bondi comida y hopi más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra tu día, subir de website www.extra.cw y participar para Botadeno. ¡Suerte! Ga naar Bonaire, want daar heeft het openbaar lichaam Bonaire een self-service kiosk en een smart e-gate op de luchthaven geïntroduceerd. Dat is
mooi, omdat daar ook steeds meer mensen naartoe komen naar Bonaire. En de nieuwe apparatuur moet zorgen voor een snellere en prettigere ervaring voor bezoekers. De nieuwe self-service kiosken en de smart e-gates zijn geïnstalleerd op Flamingo Airport. Deze moderne apparatuur wordt gebruikt voor de inning van de toeristenbelasting en de controle op de QR-codes. Volgens Bonaire inderdaad moet het daarmee prettiger zijn om te komen en wordt de kans verkleind op fraude en menselijke fouten. Het airportteam blijft wel aanwezig om passagiers vriendelijk te verwelkomen en te helpen bij vragen of bij het online doen van hun aangifte. Dus het is niet zo dat de computer bon bini gaat zeggen. PES krijgt exclusieve rondleiding in het nieuwe gebouw van Directie Toezicht en Handhaving, ook op Bonaire. De Directie Toezicht en Handhaving houdt toezicht op de naleving van wetten en regels door inwoners, bedrijven en toeristen. Ze kunnen inspecties, controles en maatregelen nemen. Boetes, sluitingen, u kijkt het wel, zoals hier bijvoorbeeld de dienst van het ministerie van Economische Ontwikkeling dat ook doet. Dat hebben ze op Bonaire een mooi kantoor voor. In het kader van de officiële opening kreeg de pers een rondleiding. U ziet het op de foto's en ze hadden de gelegenheid om directeur Marlon Richardson te interviewen. En op die manier kan er beter gecontroleerd worden op Bonaire. Dan gaan we naar Sint Maarten, want minister-president Luc Merselina, die was van 6 tot 13 december in Nederland. Hij heeft er onder meer gesproken met premier Schoof, onder meer over de inzet van militairen op Sint Maarten. Hij was ook bij de Interexpo en hij gaf tijdens een persconferentie gisteren op Sint Maarten uitleg over zijn bezoek aan Nederland en over de reden waarom daadwerkelijk die militairen nu in Sint Maarten helpen bij de beveiliging. Travel mission, I engaged in a few high-level meetings focused on kingdom cooperation, security, governance, reform, and some long-term institutional strengthening. During this visit, I met with Minister Dick Schoof, the Prime Minister of the Netherlands. I also had a virtual meeting with the Minister of Foreign Affairs, Minister David van Weel, and also I participated in the 36th Inter-Expo Kingdom Relation Congress. In addition, I undertook an unprecedented diplomatic engagement during the Dutch cabinet formation process, which I will address shortly. First of all, the security issues that has been discussed with the Prime Minister, Mr. Dick Schoof, in the Netherlands. A central focus of my meeting with the Prime Minister Schoof was the national security, of course, particularly in light of the recent rise in, I will say, organized crime activity in St. Martin. I raised serious concerns regarding recent incidents affecting local businesses, residents and visitors, including the robberies that took place recently in Davie Little Bay, Simpson Bay and the Maho area. In close coordination with the Minister of Justice, the Honorable Minister Nathalie Tacklin, we requested a temporary military assistance from the Netherlands. This request was a precautionary and supportive measure intended to, one, strengthen visible security presence at strategic locations, secondly, to support our KPSM and local law enforcement, and thirdly, to safeguard public safety and confidence. These concerns have been formally conveyed in to the Dutch Minister of Defense and the Dutch Minister of Justice. Let me be very clear in this case. The safety and the security of our citizens and visitors is our highest priority at this particular moment. We are acting decisively, responsibly, and in full coordination with our kingdom partners. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want Venezuela heeft gereageerd op de blokkade die president Donald Trump had aangekondigd. Die had namelijk gezegd dat er een totale en volledige blokkade wordt ingesteld van alle gesanctioneerde olietankers die Venezuela binnenvaren en verlaten.
voorzitter van het Nationale Parlement, Jorge Rodriguez, die heeft gezegd: wij willen geen oorlog om olie. Tegelijkertijd zegt Venezuela dat de export van ruwe olie niet wordt getroffen door de blokkade van Trump. Venezuela beschikt over de werelds grootste bewezen oliereserves. Ze zeggen dat ondanks de dreiging het zaken doen gewoon door zal blijven gaan. Daartegenover staan de harde woorden van Trump, die zegt dat Venezuela volledig is omsingeld door de grootste armada die ooit in de geschiedenis van Zuid-Amerika is samengebracht. Er wordt dus nog heel veel gesproken wat dit precies voor betekenis zal hebben. En we moeten hopen dat het niet komt, maar afwachten wat er gebeurt als er dadelijk incidenten gaan plaatsvinden met die tankers. Inmiddels heeft de president van Venezuela, Nicolás Maduro, gesproken met de secretaris-generaal van de VN, Antonio Guterres. En die zegt dat er volgens Maduro is gesproken over een escalatie van dreigementen vanuit Washington. En Guterres dringt er bij beide partijen aan om terughoudendheid te betrachten en de spanningen te de-escaleren. Laten we dat hopen. Dit was het nieuws. Morgen zijn we er weer. Ik hoop u ook. Beste, tot ziens. Dag.